Die leden mogen dan zelf een veelvoud van de nu toegestane 5 plantjes kweken in de shop. Maar zelf tilt en het hebben van een grotere handelsvoorraad passen volgens justitie niet in het idee achter de proeven die nu in 10 gemeenten, waaronder Eindhoven, plaatsvinden. Via die proeven wil het ministerie van Binnenlandse Zaken er namelijk achterkomen op welke manier een coffeeshop exclusief bestemd kan worden voor plaatselijke klanten. Toch ligt het plan van Van Gijzel in de lijn van het nieuwe kabinet om coffeeshops te veranderen in besloten clubs voor meerderjarige Nederlanders. Daarnaast wil de Eindhovense burgemeester een pasjesysteem en een verbod op contante betaling invoeren. De gemeenteraad van Eindhoven vergadert op 23 november over het plan.